Limburg serveren we om de 2 weken een portie Limburgs basketbal. Vandaag blikken we vooruit op de start van de competitie bij de dames. Houthalen is al enkele jaren de vaandeldrager van het Limburgse damesbasketbal. Zaterdag beginnen ze aan een nieuw seizoen in Eerste Nationale. Op de eerste plaats verwacht ik eigenlijk dat we vooral even hard blijven trainen zoals we nu hebben getraind de afgelopen 2 maanden. Als we dat blijven doen, dan gaan we zeker enkele topmatchen moeten winnen die we niet verwacht zouden moeten winnen. Sowieso de matchen winnen die we moeten winnen en dan hopelijk de play-offs halen. Never she can have the ball here. Dominique Rossi is sinds dit seizoen de hoofdcoach van Houthalen. Ik heb voor Houthalen gekozen omdat het een leuk project is. Zeker omdat er heel veel goede jeugd zit. Wat ik gehoord heb vooraleer ik voor Houthalen heb gekozen is vooral de samenhang, het teamgevoel van de meisjes, van de dames. Ja, dat is heel fijn. We hangen allemaal goed aan elkaar. We hebben allemaal ongeveer dezelfde leeftijd. Sommigen zijn wat jonger, sommigen zijn wat ouder, maar de mix is heel goed. Het damesbasketbal zit in onze provincie duidelijk in de lift. Je hebt Houthalen, je hebt Lummen, je hebt Hasselt, je hebt Diepenbeek, je hebt Lommel en je hebt Zonnewe. 6 ploegen die toch toonaangevend zijn in heel Vlaanderen eigenlijk. De dames in Eerste Nationale beginnen hun competitie op een originele manier. Openingsweekend spelen eigenlijk op 1 dag alle ploegen in Kortrijk tegen elkaar. En dat is zo voorzien dat de ploegen die kort bij elkaar wonen, dat die niet tegen elkaar spelen. Natuurlijk is het een ander gegeven omdat het in Kortrijk is. Alle ploegen zijn bij elkaar. Dat geeft een speciale dimensie, denk ik. Dus ja, ik denk dat het een heel leuk weekend kan zijn. En we hopen dat we dat kunnen afsluiten met winst. Zaterdag speelt Houthalen op de Ladies Season Opening in Kortrijk om 3 uur tegen Monceau.